ZVL. Omroep ZVL. Ik ben Dorian Bindels. Ik ben acteur. Ik heb gestudeerd aan de toneelschool in Amsterdam. En daarna heb ik eigenlijk zowel in theater gestaan als in film en televisie veel gedaan. Ja. Hoe is het om de rol van Jezus te mogen vervullen in The Passion? Het is natuurlijk een prachtige rol. Het is natuurlijk, ik denk misschien wel de bekendste persoon ter wereld die ik mag spelen. En het is natuurlijk een prachtig verhaal over liefde die je eigenlijk gewoon de mensen geeft. De warmte, het licht en liefde. Ja. Vind je het een rol die bij je past ook? Of is dat heel groot gezegd? Nou ja, om mezelf nog Jezus Christus te noemen, dat wordt toch een lastige. Maar ik vond het wel heel mooi toen ik deze rol kreeg. Ik vind, alle rollen vind ik in principe heel mooi in de Passion. Helemaal nu met de Passion Hemelvaart. We hebben alle rollen veel meer verdieping gekregen eigenlijk. Maar ja, het feit dat je Jezus mag spelen is prachtig. Ja. Nu zijn we in Zeeuws-Vlaanderen. Hoe is het om hier de Passion te mogen spelen? Ben je warm ontvangen? Ja, hartstikke ja. Ik vond het heel mooi toen ik hierheen kwam rijden. Ik dacht, zoveel water, van die hele grote schepen. Dus ik vond het heel mooi eigenlijk om hier te zijn. Ik was hier nog niet heel veel geweest. Ik kende Bluff. Dat was mijn associatie met Zeeland natuurlijk. Ja. Hoe gaat het met het repeteren? Er moet veel gezongen worden, het is veel live, of er wordt straks veel live gedaan, nu veel opnemen. Hoe gaat het daarmee? Ja, het is heel bijzonder. Het gaat snel, maar we maken hele mooie scènes die we al hebben gerepeteerd en neergezet. Voor mij gaat het echt heel mooi en heel bijzonder worden. Hele goede liedjes gekozen, dus ik ben helemaal blij. Kan je niet stiekem wel iets verklappen van het liedje? Ik mag natuurlijk eigenlijk niks verklappen, maar ik kan wel zeggen dat er iets van Bluff voorbij gaat komen. Misschien wel het openingsnummer zelf. Maar welke ga ik natuurlijk niet zeggen. Dat kan ik echt niet doen. Ik hoorde dat er ook van veel mensen de saamhorigheid in de groep, dat de band ook heel goed is met iedereen. Zeker nu je veel dagen met elkaar optrekt. Ja. Is dat ook nog fijn, dat er toch nog bij komt? Ja, je speelt natuurlijk wel een groep vrienden. Het zijn natuurlijk niet alleen maar volgelingen, maar het zijn echt mensen die naar elkaar toe zijn gegroeid. En het klikt eigenlijk heel goed. Dus dat is heel leuk dat je gelijk een soort van... dat je dat niet per se hoeft te spelen. Maar dat het er al is, dat is natuurlijk heel fijn. Ja, dat ga je wel voelen als het goed is, als kijker. Nu komt er voor jou als Jezus natuurlijk nog veel meer bij. Veel meer bij in de zin van je hebt de hoofdrol, extra aandacht. Hoe is dat om daarmee om te gaan? Dat je eigenlijk toch op dit moment even de grootste rol van Nederland speelt. Ja, het is heel mooi het is natuurlijk 15 jaar Passion al. Dus het is heel mooi dat ik dit nu ook mag doen. Dat ik ook voor 1 jaar in ieder geval even de Jezus mag zijn. Ja, veel positieve reacties op gehad. Ja, is ook een mooie reactie. Het is zo leuk. En iedereen heeft ook zoveel zin in. Het is zo'n groot ding. Iedereen kent het. En iedereen vindt het heel leuk dat ik het ga doen. Gelukkig. Ja. Zometeen de arrestatiescène op gaan nemen. Ja, dat wordt volgens mij wel een hele grote scène. Met heel veel auto's, motoren, dat allemaal erin gefietst moet worden. Voor mij wordt het een hele mooie, maar ook hele stoere scène. Ja. ZVL. Omroep ZVL.